Mars Keizer, morgen de wedstrijd tegen Jong PSV. Buiten dat je hem wil winnen, wat kan je er nog meer over kwijt? Nou, dat je met die jongploegen altijd een beetje onzeker bent over de opstelling bij ze. Dus ze gaan zondag spelen tegen Rode JC met het eerste. En dan wat er overblijft zal waarschijnlijk gaan spelen. Of misschien hebben ze er andere plannen over. Maar je bent altijd afhankelijk van wat er gaat gebeuren. Dus dat zullen we morgen zien. Gelukkig kunnen we naar onszelf kijken. En kijken, we hebben een fitte groep. En we gaan vol vertrouwen erheen. Wat vind je in het algemeen van die belofte elf? We zijn nu bijna 14 wedstrijden onderweg. Ze bungelen een beetje onderaan. Hoe kijk jij tegen die belofte elftal aan? Nou, ik vind dat we gewoon een heel jaar aan moeten kijken. Dus vooraf heb ik bij mezelf gedacht van ja, je kan er overlopen zeuren. En de een vindt het wel goed, de ander weer niet goed. Ik vond het in het begin ook leuk. Vind ik nog steeds. Dus ik vind het ook leuk om tegen Jong PSV te spelen. Alleen ja, je moet wel goed kijken naar of we de regels niet wat aan moeten scherpen of juist wat losser moeten laten. Ik bedoel, ze missen ook wel eens wat internationals en dan is er gewoon een programma. Ja, dan speel je tegen een veel minder elftal. Ik bedoel, wij hebben alleen tegen Jong Ajax gespeeld. Ja, daar speelden van de week 5 in de Champions League, zag ik. Dus dat is een ander elftal dat sommigen tegenover hebben staan. Ja. Neem je nog wat mee dat het heel erg slecht weer gaat worden morgen, heel hard gaat waaien? Nee, nou ja, goed, we zeiden al, gelukkig spelen we niet thuis, want hier waait het wel eens vaker. Natuurlijk, als je daar bent en je ziet de omstandigheden, dan moet je je daarop aanpassen. Ja, want het gaat heel erg hard storm, dus ik kan me voorstellen dat je ploeg meegeeft, ja, meer over de grond spelen in plaats van de lange bal hanteren, of zeg ik nu iets heel raars? Nee joh, je zegt niks raars, alleen wij spelen volgens mij altijd wel vrij veel over de grond, dus wat dat betreft zal dat goed uitkomen, maar... Kijk, ik verwacht ook wel, kijk, het zal hier meer stormen dan in Eindhoven. En in Eindhoven, in het stadion, zal het nog minder zijn. Dus goed, het zal waaien. Ja. Je zegt, je hebt een fitte ploeg, maar ik zag Matusiwa apart trainen. Die gaat volgens mij niet redden morgen. Nee, die redt het net niet. Dus die zal richting vrijdag moeten kijken of we dat kunnen halen. En Frank uiteraard ook niet. En dat zijn dan de twee. En de rest is fit. Ja. Hoe is het met Sergio Seidel? Hoe is het met zijn overschrijving? Ja, niet goed. Nou, dat zei ik al een paar weken geleden. We denken allemaal dat het zo makkelijk gaat, maar dat is dus niet zo. En de regels in Nederland die zijn dusdanig dat het voor ons lastig wordt met onze middelen om dan nog een speler binnen te halen. Dus het zal heel moeilijk worden. Maar er is überhaupt een kans dat het helemaal niet rond gaat komen? Ja, goed. We waren nog gewoon nog bezig om het te regelen. En dat is... Tot nu toe niet gelukt, binnen de mogelijkheden die wij hebben. Dus we zijn nog steeds een beetje daarover aan het nadenken. Alleen, ja, het moet niet te lang meer gaan duren. Dus voor Sergio niet goed en voor ons niet goed. Maar hoe komt het dan? Want in mijn ogen is overschrijving een formulier invullen, maar dat is dus niet zo. Nou, omdat hij een tijdje niet gespeeld heeft, willen wij hem graag als amateur bij ons voegen. Dat kan niet. Nou, dan komen wij alweer aardig in de kosten. En dat is moeilijk voor ons en daar moeten we dan een weg in vinden. Oké. Vervelend. Dan wat anders. Hoe zou jij de fase van je ploeg, Willem, schrijven waar ze nu in zitten? Nou, we hebben natuurlijk qua resultaten een mindere fase. Dat is duidelijk. In het begin hadden we een hele goede fase en nu hebben we een mindere fase. En het is nu ook een fase waarin je, als je naar de stand zou kijken, wordt het aanhaken of eventjes, dan zit je eventjes bij de mindere. En ik vind dat we qua spel juist een goede fase hebben. Dus dat is best wel vreemd. Want in het begin hebben we ook wel eens mindere wedstrijden gespeeld en die wonnen we of speelden we gelijk. En nu hebben we een goede wedstrijd tegen Helmond Sport verloren en een degelijke wedstrijd waarin we 4 kansen creëren tegen Fortuna gelijk gespeeld. Dus ja, dan verlies je 5 punten en dat is wel zonde. Dus wat spel betreft zijn we elke keer bezig om dat beter te laten worden en spelen we eigenlijk al aardig. Maar er zijn ook momenten in een wedstrijd waarin je wel eens wat anders nodig hebt dan alleen maar goed voetbal. En daar moeten we goed mee aan de slag. Tot slot, hoe kijk jij tegen de productiviteit van je spits aan? Nou, eigenlijk helemaal niet. Daryl heeft maar weinig wedstrijden gespeeld en genoeg goals gemaakt. Die Yankee was de laatste tijd ook, zeker met assist erbij, ook op dreef. Dus daar denk ik eigenlijk helemaal niet over na. We hebben 13 wedstrijden gespeeld, 21 goals gemaakt. Dat is denk ik 2 keer zoveel als vorig jaar. We kijken eigenlijk ook naar hoe we nou de goals tegenkrijgen, want dat is ook 2 keer zoveel als vorig jaar. De reden dat ik dat vraag op zaterdagavond is een van mijn favoriete programma's Match of the Day. Misschien dat van jou ook wel. Zie ik de naam Reece Murphy regelmatig voorbij komen. Die heeft er inmiddels 8 in liggen. Doet dat je nog wat? Nee, helemaal niks. Nou ja, helemaal niks. Dat zeg ik eigenlijk wel. Maar ik gun Reece het beste. Dus dat sowieso. Hier ging het niet lukken.
Nou, we hebben aan het eind van het seizoen ook over gehad. Waar dat dan ligt. En dat is tussen hem en mij. En dat is ook voor de rest geen punt. Maar hij speelt nu in League 2 volgens mij. En Redbridge. Als ik ja, precies. Nou ja, goed. En als hij nu eigenlijk crossman, het is fantastisch voor hem. Ja. Hoe verklaar je dat? Dat hij daar ja, best wel veel scoort. Hier heeft hij ook wel wat doelpunten gemaakt. Maar ik denk ook niet heel veel. Is er dan echt een verschil van voetbal in Engeland? Ja, dat lijkt me wel. Maar Ries was wel een speler die het ook van zijn techniek moest hebben. Alleen, misschien is hij ook weer een jaar verder. Hè? Hij had, toen kwam natuurlijk van ver, van zware blessures. En we hebben hem zo lang mogelijk fit gehouden. Dat af en toe was een pijntje. Maar ja, goed, ook een van de dingen was dat wij vonden dat hij er wat meer aan moest doen. En misschien dat hij dat nu in zijn oren geknoopt heeft.